De groep met Dijkstra Drijsma en Jorritsma wie de goedkeepste van 5 consortia die meedienen aan de onbesteging. Maar het consortium kreeg de opdracht net op basis van andere criteria. En dat begrepen de belutsenbedrijven net. Ze hebben niet de punten gekregen waarvan ze vinden dat zij die zouden moeten hebben. En ze kunnen ook de motivering die daarbij is gegeven niet zo goed volgen. De rechtszaak die speelt net eerder als op 6 maart. En dus zal de uitspraak nog later wezen. De kans bestaat dat het begin van de bouw, pland van begin april, nou vertraging opbrengt. Nou, het is in ieder geval zo dat de definitieve gunning niet plaats kan vinden totdat de rechter een beslissing heeft genomen. Dus in die zin zal Tialf even pas op de plaats moeten maken met de definitieve gunning. De directie van Tialf is vanwege de mogelijke vertraging van de bouw net blierd met het kwartpleit. Maar deputaire Hans Konst denkt dat het wel wat afvallen zal. We hebben er rekening mee gehouden. Wij verwachten ik en wij hopen dat het gewoon gauw uiteten is. Want wat het u om gaat is dat we zo gauw mogelijk los kunnen met Tialf. Daar gaat het om. Dijkstra Drijsma docht het relatief goed in deze minnetiert. Maar zulke grote opdrachten komen net zo vaak voorbij en binnen dus heel wichtig voor alle belutsen bedrijven. Ja, voor zowel Jorritsma als Dijkstra Drijsma en de onderaannemers is het erg belangrijk. Er werken heel veel mensen en de opdrachtsom is toch fors. Het is 2 jaar werk voor heel wat geld.